Welkom in deze uitzending van Stellage. Bij mij aan tafel twee gezellige gasten van de ondernemersvereniging Hart van Tiel. En ik wil ze graag aan u voorstellen. Hallo René, René van IJzendoorn, bestuurslid. Ja, bestuurslid van de ondernemersvereniging van Hart van Tiel. Ja. En verantwoordelijk voor marketing en communicatie. Oké, hartelijk welkom. Dankjewel. En onze projectmanager Marianne Matser. Hallo. Ook van Hart van Tiel. Hart van... Binnenstadsmanager zeggen ze ook wel. Okay. Ze hebben er allemaal mooie namen voor. Ja. Maar het houdt er eigenlijk in dat je gewoon bezighoudt met de belangen van de ondernemers. En dat zijn er toch 200 in de binnenstad. En het contact legt tussen de gemeente en ook evenementen gaat uitvoeren of coördineren. Ja. En dat zijn er nogal wat. Ja, en daar zijn jullie eigenlijk wel ook, om dat te vertellen nu. Twee dingen spelen er eigenlijk. Allereerst is er iets nieuws van de ondernemersvereniging. Daar ben jij verantwoordelijk voor. Ja, we hebben sinds kort een hele nieuwe website. Winkelenintiel.nl. Dus www.winkelenintiel.nl. Ja, daar kunnen alle bezoekers van de binnenstad van Tiel heel veel informatie op vinden. Alle winkels die in de binnenstad van Tiel te vinden zijn. Maar ook hele praktische informatie over het parkeren, de koopzondagen, de openingstijden. Want er was soms wel eens onduidelijkheid over. Ja, maar sinds die nieuwe website. Een informatiesite bestond dus nog niet. Dat moest via de gemeentelijke site. En nu heeft de binnenstad echt een eigen website gekregen. Waar inderdaad de informatie over de koopzondagen. Ja, dat klopt. Want er was gezegd, bij behoorlijk wat inwoners was het onduidelijk over wanneer de koopzondagen waren en de openingstijden. Nou, en op vele verzoek is nu deze website gereed gekomen. En dat is www.winkelenintiel.nl. Dat is echt de moeite waard, want het is dynamisch en heel kleurrijk. En ja, een plezier om naar te kijken. Ja, en jij hebt hem zelf gemaakt. Ja. En met heel veel plezier. En we hebben ook een eigen mascotte. Hè, een winkelend flipje. En, laat hem maar eens zien, dat is wel leuk. Ja, kijk eens. Ik heb het hier. Kijk, dit is de winkelende Flip, getekend door Arie van Vliet, de tekenaar van Flipje, die ook de stripjesboeken maakt. Ja. En hij heeft hoogstpersoonlijk een eigen Flip, of een winkelende Flip voor ons gemaakt. Daar zijn we bijzonder trots op. Ja, heel leuk. En daar staat natuurlijk ook een hele belangrijke mededeling op, wat er komen gaat, want met kerst gaan we iets heel leuks beleven in Tiel. En daar ben jij voor om dat te vertellen. Het doet me heel veel plezier om weer over Dickens te praten. Vorig jaar hadden we Want we krijgen weer een Dickens festival. 18 december, 18 december is het koopzondag. En dat staat in teken van Dickens. En ja, Dickens is eigenlijk alleen maar sfeer. Ja. En die sfeer die maak je door aanwezig te zijn, liefst verkleed. Heel veel figuranten. Oh, dat vraag je dus ook echt aan het publiek zelf van ook aan degene die in de winkel staat, de ondernemer. Oh, zou leuk zijn als ze gewoon echt meedoen. Want hoe meer sfeer, des te beter het is. Het is leuk om te vertellen dat het na vorig jaar veel meer uitgebreid is. En ja, want het was vorig jaar inderdaad de Drie Straatjes, hè? Drie Straatjes, een musical, eigenlijk een hele lust door de hele stad. Iets te groot, iets te omvangrijk. En nu hebben we geprobeerd om het op een aantal locaties te concentreren. En dat betekent dat, dat het plein helemaal vol staat met een kerstmarkt, brokanten. En heel gevarieerd, kleurrijk en heel wisselend. Met allemaal mensen die een marktkraampje hebben. En die lust die loopt door tot aan de Kleibergstraat en de Weerstraat. De Weerstraat is sfeerstraat, dat is het eigenlijk altijd al met Dickens. Ja. Werken allemaal mee en doen het eigenlijk heel erg goed. Dan krijg je de Groenmarkt, waar de kerstbomen verkocht worden. Daar staat een wensboom, twee vrijwilligers staan daar om mensen een wens te laten doen en die in de boom van de gemeente te laten ophangen. Oh, leuk. Dat is heel mooi. Ja. De Varkensmarkt, daar is het amusement gedeelte. Voor kinderen, voor het optreden. Er staan ook marktkraampjes. Ja, en dan gaan we door naar de Febo. Zover. Ja, en daar is ook een concentratie en daar is een proeverij.
proeverij met kaashapjes, glühwein, chocolademelk. Dan komt iemand staan met champignons. Ja. Ja, daar heb je ook weer zeg maar een deel. Dat klinkt en ontzettend gezellig. Een draaimolen, ja. Hopelijk doet Lions ook mee. Ja. En het aardige is dat heel veel partijen zeg maar zich vrijwillig opgeven. Dat is met name de Plantage. Die doet echt heel veel aan het verzamelen van amusement, hè, muzikanten. De Elstars die treden op. Nou, dat is ook een geweldig leuke groep. Ja. Die gaan optreden, die gaan zingen. Ja. Betuwe Toneel heeft zich ook aangemeld, maar die moet het nog even bevestigen. En ja, dan is het aardig om te vertellen dat ROC, leerlingen van het ROC, RIVOR, die hebben een stageproject. En net zoals vorig jaar hebben ze dat plan helemaal uitgewerkt. En nou, dat is voor mij een enorme ondersteuning en voor hun een leerproject. Ja. En eigenlijk leuk. Win-win. Ja. En we gaan daar gewoon ieder jaar mee aan de slag. Ontzettend en de een leuk. Doet het zo en de ander doet het zo. Ja. En al die dingen komen bij elkaar. En ja, dat is het aardige van met heel weinig budget iets groots neerzetten. Daar verheug ik me heel erg op. Ja, ja. Ontzettend leuk. Ja. Kun je nog wat dieper ingaan over de activiteiten voor bijvoorbeeld de kinderen? De kinderen die doen mee aan Oud-Hollandse spelletjes. Nou, dat wordt gedaan en begeleid door de scouting. Ze kunnen meedoen aan een tekenwedstrijd, er is een gabbelton, er wordt gesminkt, er worden ballonnen opgeblazen. Ja, en eerdaags worden de kinderen op school benaderd, niet alle scholen, maar wel scholen dicht om de binnenstad, om mee te doen, om verkleed te komen. Okay, en wie er heel erg leuk verkleed uitziet, die krijgen dan een extra prijs. Dus kinderen komen vooral naar de stad. Een oproep. Weer een oproep. En ik zou zeggen, laat het gewoon één groot Dickensfestijn worden. Ja. Deventer willen we niet evenaren, maar we doen wel een grote poging. Nou, ontzettend leuk. Dus dat groeit uit. Ja. En misschien nog wel leuk om te vertellen dat sfeer wordt ook bepaald door de versiering. En de versiering die wordt verzorgd door Secunda, de kringloopwinkel. Die heeft nu al twee grote containers klaarstaan met witgoed. Nou, dat wordt door een firma Gebel opgehangen en daarmee wordt het gewoon fantastisch. Ontzettend leuk dat je eigenlijk zoveel gebruik maakt van vrijwilligers. Ja. Om zo'n grote festijn voor elkaar te krijgen. Erg leuk. Ja. Het is een keten van vrijwilligers en hopen dat het gewoon fantastisch mooi weer is. Het hoeft niet echt zo'n dik pak sneeuw te zijn. Het mag wel een klein beetje sneeuw zijn. Maar geen 15 graden onder nul. Want dan blijven de dieren thuis. Dan blijven de mensen blijven thuis. En we willen gewoon hebben dat het gewoon een trekker wordt. Ja. Voor nu, aankomende koopzondag, maar ook voor later. Ja. Het moet echt uitgroeien. Ja. Dat klinkt ontzettend leuk. Het wordt hartstikke gezellig. Ik ben ervan zeker dat het ook een heel leuk, een hele leuke, gezellige dag wordt. Het vindt plaats op zondag 18 december. Ja. Op de laatste koopzondag voor de kerst. Dus we hopen op heel veel publiek in de binnenstad. Hart van Tiel. Kun je daar wat meer over vertellen? Jazeker. Hoe lang jullie bestaan? Ondernemersvereniging? Ja, Hart van Tiel is een ondernemersvereniging van de ondernemers in de binnenstad van Tiel. Ja. Het zijn overigens niet alleen winkeliers, maar ook pandeigenaren kunnen lid worden van de vereniging. En wij behartigen de belangen van de leden richting gemeente. Ja, er komt natuurlijk veel meer bij kijken. Alleen maar de belangen van de ondernemers is natuurlijk heel belangrijk. Maar als het gaat om onderwerpen zoals bereikbaarheid, winkeltijden, de koopzondag, is altijd een heel hot onderwerp. Wanneer moet je nou precies die koopzondag, die je zelf mag bepalen. Wanneer wil je die nou precies? Nou, de ene ondernemer die heeft een belang bij dat het begin maart de bode binnenkomt en zeg maar daar de koopzondag voor gemaakt wordt. Maar een andere ondernemer zegt, ik wil juist september. Dus er zijn heel veel belangen en daarvoor hebben we een werkgroep in het leven geroepen. En vanuit alle geledingen, alle branches, die gaan met elkaar de hele kalender bekijken. En ja, dan is het gewoon een mix van voor- en nadelen en daar komen we altijd heel goed uit. Wat ook belangrijk is, is dat we coördineren de evenementen die zeg maar zo doorgaans het jaar zijn. Er moet één contactadres zijn, er moeten vergunningen aangevraagd worden bij de gemeente, want de gemeente wil bij evenementen precies weten waar en wat je doet en hoeveel geluidsoverlast er is. En nou, dat vraagt ook een goede afstemming met de gemeente.
We hebben natuurlijk met de bestuurders van de gemeente, hè, met BMW hebben we te maken. We hebben een regulier overleg, 3 keer in het jaar met de wethouder economische zaken. Nou, daar komen allerlei onderwerpen aan de orde die gewoon aandacht vragen. En nou, we hebben 2 keer per jaar een algemene ledenvergadering. Iedere vereniging moet gewoon 2 keer in het jaar. Dat is 2 keer per jaar dat de leden bij elkaar komen? Ja. Ja, en daar vinden dan ook de besluiten plaats. Hè? Dus het bestuur ontwikkelt de voorstellen. Maar uiteindelijk de leden die beslissen over wat er uiteindelijk in de binnenstad gaat gebeuren. En daarvoor is het werk gedaan door de werkgroepen. Ja. Dan komen de voorstellen en dat wordt besproken op ledenvergadering. En zoals Marianne aangaf, er zijn diverse werkgroepen. Over de veiligheid, over de bereikbaarheid, over de koopzondagen. Uiteraard over de evenementen. Over de evenementen. Tiel pakt uit. En wat heb je daarvoor over? Hè? Want er wordt ook gefaciliteerd. Ja. En ook de ledenvergadering die kan zeggen, nou, we vinden gewoon dat Tiel pakt uit is de belangrijkste koopzondag en het evenement. Ja. Waar je ook heel veel mensen mee trekt. Ja. Nou, daar zou je het meeste geld aan kunnen besteden. En dat gebeurt ook. De leden hebben het wel voor het zeggen. Ja. Heeft maar, de leden, hebben die ook inspraak op bijvoorbeeld parkeerbeleid? Nou, als het niet goed gaat, dan roeren ze zich wel. Ja, ja, we kijk. Hebben het ooit een keer gehad met Corso, dat toch echt ongenoegen was over het een en ander. En dan roep je een extra vergadering bij elkaar. Ja. En dan komt er een waslijst van ook aandachtspunten, maar ook goede voorstellen. En die worden doorgespeeld met de gemeente. Ja, we zien dat op de Waalkade worden steeds meer evenementen georganiseerd. En die nemen ook heel veel parkeerplaatsen weg. En ja, dat heeft natuurlijk een negatief effect op de binnenstad. En zeker voor het winkelend publiek. En ze zijn gewend om de auto's dicht mogelijk bij de binnenstad te parkeren. En die gelegenheid moet er wel zijn. En als er steeds meer evenementen op die Waalkade gaan plaatsvinden, ja, dan kan de middenstand geen boterham meer verdienen. Dus wij zijn wel voortdurend alert en in overleg met de gemeente om die afstemming goed te regelen met elkaar. Nou had ik nog één vraag. De horeca van Tiel, zitten die ook dus in die ondernemersvereniging of staat het echt helemaal los? Die hebben een eigen vereniging, een horecavereniging. Want de belangen van een horecavereniging zijn vaak toch heel anders. Je hebt met name daghoreca en avondhoreca. En ook daar zitten heel veel verschillen in. Ze krijgen wel, zijn zij wel ingelijfd qua budget bij Hart van Tiel. Maar ze zijn zelfstandig, onafhankelijk. En wat het aardige is, dat nu bijvoorbeeld met Dickens, dat ze zeggen, oh, wij willen heel graag meedoen. Dus wij zouden zo graag zien dat het gewoon een hele enorme goede wisselwerking wordt op het plein waar de horeca toch echt de uitstraling moet geven. En gaat het in de horeca goed, dan gaat het ook in de binnenstad goed. En we kunnen niet zonder elkaar. Nee, dus, helemaal mee eens. Ja. Zullen we daar op dat doen we. Heel graag zelfs. Ja, hartelijk dank voor de komst. Dankjewel. Ik vond het een ontzettend leuk gesprek. Ik wens jullie heel veel plezier met het Dickens Festival. 18 december. Dus kom allen, kom verkleed, kom in stijl en nou, laten we er een leuk feest van maken. Nou, dat proosten we wel. Ja. Dankjewel dat we hier waren.